Vandaag is het eindelijk zover. Het is het Zwinnebal. Onze varkens die zijn ondertussen geslacht, waarvan dat er eentje achter ons op het spit hangt. Snoepie. Van de rest hebben we verwerkt tot bloedworst, oogvlakken, gewone worst, droogworst, varkenskoteletten en natuurlijk het varkentje wat spit. En hoofdklak, hè? Lekker gezeten, vriend. Lekker gezeten. En deze schuur hebben we prachtig omgebouwd tot boerenfeestzaal. Dus ik zou zeggen, kom volgend jaar ook eens kijken. Naar de gezelligheid.